Vandaag bevind ik me in een bevoorrechte positie. Ik mag namelijk een kijkje nemen achter de coulissen en in de keuken van Theater de Maaspoort. En verder hul ik me in de kerstsferen van Valkenburg. Nou, zoals ik hier zie, de gevel is hartstikke veranderd. Ik herken het helemaal niet meer terug. Ik ben benieuwd wat ze nog allemaal gedaan hebben en wat er nog gaat gebeuren. Welkom bij TVL Lifestyle. Kijk, de receptie. Hallo. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen. Ik ben op zoek naar iemand die me alles kan vertellen over de metamorfose hier in de Maaspoort. Nou, dan mag ik bij Anja zijn. Ja. Als je hier de trap omhoog gaat, ga ik alvast even bellen. Hartstikke fijn. Dankjewel. Tot ziens. Ben je Anja? Ja. Hi. Naar jou was ik op zoek. Hi, Kelly. Leuk je te zien. Wat is het hier mooi geworden. Dankjewel. Echt onherkenbaar. Absoluut. Wat is er allemaal gebeurd hier? Nou, zoals je ziet, heel erg veel. Ja. In 5 maanden tijd is het hele gebouw heeft een metamorfose ondergaan. 5 maanden? Ja, heel hard gewerkt, Jeetje. maar we zijn enorm trots op het resultaat. Ja, dat kan me voorstellen. In 1984 opende koningin Beatrix het oude gebouw, Theater de Maaspoort. Ja. En architect Wijnen heeft het geïnspireerd op de Bossenschool. Maar wat is dat? Bossenschool? Bossenschool staat voor geslotenheid, soberheid, uitstralen van geen enkele luxe, gebruik van degelijke materialen. En ja, dit is wel een heel typisch element nog van de Bossenschool. Dat hebben we behouden. Ja. Dat vonden we heel erg mooi. Het is helemaal met de hand uitgehakt. Dus dat zie je in de hele Maaspoort terug. Maar voor de rest is het transparant, helder. Ja, voor de rest degelijk. Nee hoor, Nee, het is nee. heel ruimtelijk. Echt prachtig geworden. Complete metamorfose. En de inrichting? Ja, ik laat het je zien. Leuk. Oké, ga maar mee. We zijn in de brasserie, Ja. een nieuwe brasserie. En buiten is binnen en binnen is buiten. Heel erg uitnodigend. Voel je dat? Ja. Dat is de transparantie van het nieuwe gebouw. Ja. En ook over de inrichting is nagedacht. Het is geïnspireerd op de Maas. Echt waar? Hoe zie je Dit dat terug? zijn mooie bootjes die aanmeren bij de steiger. Wat leuk. De materialen die gebruikt zijn. Ja, Duurzaam. de houten vloer, Ja. vlonders Ja. aan het water. Ja. En een podium voor onze artiesten natuurlijk. Nou, te gek. Het ruikt hier al heerlijk. Ik kom hier straks zeker nog terug om een hapje te eten. Moet je zeker doen. Oh, koud. Hey, hebben jullie het druk? Heel druk. Kan ik helpen? Maar pak aan. Oh, oké. Ik ben er toch hier. Ja, die kan het. Welke kant dan? Ja, die kan het. Pas op, paaltje. Leon, wat fijn dat je even tijd voor me hebt vrij kunnen maken. Er is hier ontzettend veel gebeurd en veranderd. Maar wat kunnen we nog meer verwachten? Nou, wat je zegt, er is hier heel veel gebeurd. De bestaande Maaspoort heeft een ontzettende metamorfose doorgemaakt. Het publiek vindt het fantastisch, wat natuurlijk voor ons heel erg mooi is. Ja, en denken eigenlijk dat het op dit moment dat is. Daarom hebben we hierachter een doek laten maken, wat een doorkijk geeft naar de nieuwe situatie. Want ja, we zijn eigenlijk pas op de helft. Wat we nog gaan krijgen is een middenzaal. Ja. Dat wordt een zaal voor 350 bezoekers. Heel erg mooi geschikt voor de zakelijke markt. Maar ook voor de kleinere voorstellingen die op dit moment in de grote zaal iets minder tot een recht gaat komen. Ja, en verder krijgen we een heel mooi foyerruimte met uitzicht over de Maas. Een dakterras, een VIP-foyer. En niet onbelangrijk, er komt nog een ontzettend mooi theaterrestaurant in de uitbreiding. En die foyer die kijkt helemaal uit over de Maas? Allemaal met uitzicht over de Maas. En een VIP-foyer die denk ik op een van de mooiste locaties van Venlo zit. Op de hoek van de uitbreiding. Ja, ruimte voor circa 100 personen. Jeetje. Ja, dus het wordt een topper. Ja, dat is de opgang naar de middenzaal toe vanuit het bestaande gebouw. Er komen mensen het nieuwe gedeelte in. Oké. En
Hier komt eigenlijk de middenzaal, het theaterrestaurant. Hier is dan die foyer. Hier is Met de het foyer, uitzicht met dus over met een fantastisch uitzicht Ja, over de Maas. Prachtig. Ja, ik denk een waanzinnige locatie om iets te gaan doen met je bedrijf of Ja, medewerkers. absoluut. En vandaag hebben we dan ook nog een lekkere zonnetje erbij. Precies, en mooier kan bijna niet. Nee. Hey. Hallo. Hallo. Wat ben jij aan het doen? Ik ben de tafels aan het reserveren voor vanavond voor onze theater- en zakengasten. Oh, mag ik je even helpen? Ja hoor. Oké. En wat is het vanavond dan precies? Wat doen jullie vanavond? Nou, theater en zaken is onze businessclub. Ja. En bedrijven die nemen hun relaties mee naar het theater om in een ontspannen sfeer eens een keer op een andere manier zaken te doen. Doen jullie nog meer op zakelijk gebied? Nou, morgenavond hebben we hier een spetterend bedrijfsfeest. Het bedrijf huurt hier de ruimte af om een mooi feest te geven voor het personeel. Ja. En ik denk dat dat hier in de binnenstad met dit uitzicht fantastisch kan. Ja, prachtig. Ik laat je lekker je ding doen. Je hebt genoeg werk te doen en ik ga nog even rondlezen. Ja. Dankjewel hè. Succes. Links, denk ik. Ja. Na al die indrukken. Lekker tafeltje, het zonnetje. Bekpotje van CT. Daar ga ik voor. Komt helemaal in orde. Dankjewel. Goedemiddag, Oh, lekker. Dat ziet er gezellig uit. alsjeblieft. Dit is nou dat bekpotje. Ja, Oké. En, dit is de wekpot met de echte polk saté. wat is daar bijzonder aan? Nou, we marineren de varkenshaas en dan garen we hem heel rustig in een warm waterbad op 60 graden. Ja. En dan krijg je de master saté die er is. Ze zijn er nog de laatste voorbereidingen treffen voor de show van vanavond. Hopelijk krijg ik zo een kleine sneak preview. En daarna neem ik u mee naar de grotten van Valkenburg. Tevens maak ik ook kennis met een karrevar. Wat dat is, geen idee. Klinkt wel spannend, maar voor nu...